Op een lemmer koe van de middag voetbalskiernis schreeuwen. CVVO hier zelfs bij een lietse nederlaag genoeg punten om voor het eerst in zijn bestaan naar de eerste klasse te promoveren. Door een 3-1 overwinning op LTC in Assen staan de Lemsters met 1 voort in die eerste klasse. Opmerkelijk, want Fjouwerelien spelen ze nog in de vierde klasse. En de grote mogelijkheden die binnen ek voor de Lemsters. Maar de goal die wil net vallen. En dan vlak voor het schoft, dan is het LTC maar haar eerste beste aanval die het 0-1 op het scorebord zet. Op slag van rest, we zitten in de blessuretijd. Dan een grote mogelijkheid voor de Lemsters, want hier wordt Gerben Visser onderuit hellen en is het een penalty. En die penalty die is vanzelfs voor Dirk-Jan Doornbos. Maar die mist. In de uitwedstrijd goed voor 3 goals, maar nou zorgt hij ervoor dat LTC er in Leeuwen blijft. En het begin van de tweede helft is weer voor de Lemsters. Kans op kans. De ene nog fraaier als de oren wollen er net in. Van dichtbij is het heel tijd de keeper van LTC die ertussen zit. Of het vizier staat net op scherp. We gaan dan al 76 minuten voetballen als dan in één keer de 0-2 valt. LTC had nog 13 minuten om wat te doen aan handhaving in die eerste klasse. En dat doen ze, want vlak voor tijd wordt het 0-3 en CVVO promoveert net. Hoe is dit mogelijk? Ja, dit gaat alle scenario's te boven. Dit is van tevoren net. Ja, en dan krijgen we vlak voor rust een penalty en het is van nou 1-1 en dan moet die lui nog 3 keer scoren. En dan valt het in een kaartenhuis in elkaar. En we krijgen binnen 4 minuten krijgen we 300% kansen. Nou ja, als die er net is, dan zit ik gewoon een wedstrijd totaal op mij.